in de provinciale domeinen. Ze benadrukt dat redders geen babysit zijn. Op een smartphone kijken terwijl een kind in het water zit compleet onverantwoord is. Om enkele huizen in het Sint-Alexius-Begijnhof te restaureren. De stad heeft 12 huizen in erfpacht, maar die zijn in slechte staat. De toegekende subsidie dient tegen juni 2029 gebruikt worden. En de partner mag elders in de stad een project ontwikkelen als die ook de huizen in het Begijnhof opknapt. Dit is Radio Actief. Jouw classics, jouw muziek.